Na een periode van drukte in steden als New York en Rio de Janeiro, vond koningin Maxima het tijd voor een welverdiende ontspanning in het luxueuze Saint-Tropez. Opmerkelijk is dat ook deze keer koning Willem-Alexander niet aan haar zijde was. De Spaanse media hebben onlangs foto's gepubliceerd die een zorgeloze Maxima tonen terwijl ze geniet van een girl's night out. Ze bracht samen met vriendinnen een dag door met winkelen, een zeiltocht op een jacht, en dineerde in de populaire Gastrobarle Club 55. Bekend om zijn exclusieve sfeer. Het feit dat Maxima opnieuw alleen op pad was, wekte nodige speculaties. Eerder dit jaar ging ze al op skitrip met een groep vriendinnen, wat leidde tot geruchten over een mogelijke huwelijkscrisis tussen het koningspaar. Volgens het weekblad Story leeft het koningspaar al geruime tijd langs elkaar heen, en er lijkt weinig verbetering in zicht. Tijdens de jaarlijkse zomerfotosessie sprak hun dochter Alexia een opmerking uit die als veelzeggend wordt beschouwd. In plaats van te zeggen dat haar ouders meer tijd voor elkaar hebben, gaf ze aan dat ze meer tijd voor zichzelf hebben. Deze uitlating werd opgepikt door de media en draagt bij aan de speculaties rondom de relatie van het koningspaar. Maxima zelf heeft in recente verklaringen aangegeven dat ze meer tijd aan haar werk kan besteden, maar ze heeft niets vermeld over het doorbrengen van tijd met Willem-Alexander. Dit lijkt te bevestigen dat de twee momenteel meer op hun eigen weg zijn dan op die van elkaar. En ze voegde de daad bij het woord. Want niet eerder heeft ons koningspaar zo nadrukkelijk langs elkaar heen geleefd als de laatste tijd, concludeerde de story. De situatie roept vragen op over de dynamiek binnen de koninklijke familie en hoe deze zich verhoudt tot hun publieke imago. Het lijkt erop dat deze trends in hun persoonlijke leven ook effect hebben op hun rol als vertegenwoordigers van Nederland. Terwijl Maxima zich met volle teugen in haar werk- en sociale leven stort, blijven de ogen van het publiek gericht op het koningspaar en hun toekomst samen.